Pierre van Dam, vorig jaar waren we hier in Westendorf en toen hebben we het gehad over jouw infarct. Ja. Maar je ziet er weer vrolijk uit, Pierre. Nee, het gaat heel goed, moet ik zeggen. Ik heb vandaag voor het eerst geskiet in 2 jaar tijd. Het rare is, ik voel mijn rechterkant niet, het tintelt. Maar het werkt wel, dus ik ben er steeds een beetje aan het verleggen. En dat gaat goed, dus steeds een stapje vooruit. Nou, ik merk als ik mensen een hand wil geven, wordt het verkrampt op een of andere manier. Het is heel raar. Maar dat zijn dingen, ja, dat wordt steeds beter. Dus dat zijn dingen waar je aan kan werken en moet werken. Maar dat gaat goed voor de rest, dus perfect. Dus na 1,5 jaar eindelijk weer een nieuwe single uit, Pierre? Of die ga je uitbrengen? Ja, het is weer een up-tempo gebeuren. En dat wordt dan sinds 1,5 jaar of 2 jaar dat we weer wat gaan uitbrengen. En daar zijn we wel weer aan toe om wat te doen. We voelen ons goed. Emiel Hartkamp heeft weer wat moois voor me in elkaar gezet. Dus we gaan er weer vol gas voor. Ik heb mijn laatste singles en album heb ik bij Emiel gedaan. En dit gaan we inzingen. Het ligt voor de rest helemaal klaar. Dus ik ben benieuwd wat het weer geworden. Het is up-tempo, lekker zomers. Het zou niet zeggen als je hier bent, maar de zomer komt er weer aan. Dus er komen weer mooie tijden. Een zomerknaller gaat het worden. Ik hoop het wel. Het is, als je lekker weer de aandacht hebt. En uiteindelijk is, nou ja, je weet het net zo goed, het is aan de mensen. Je kan het zelf heel mooi vinden. Maar als de mensen niks vinden, houdt het op. Maar tot nu toe mag ik niet klagen met allemaal singles. Dus ik wil iedereen ook bedanken daarvoor. En komt er ook weer iets met Koos Albers? We zitten wel te denken om weer wat te gaan doen. En we hebben wat dingetjes uitgeprobeerd. Dus, en dat vind ik heel leuk. En ik denk wel dat er wat gaat komen. Ja, TV Oranje, dat is een van de weinige zenders die vol voor het Nederlandstalige zoals ik vol gas gaat. Ze hebben altijd achter mij gestaan, ook bij Koos of PDB, zo wie het dan ook is. En dat zijn weinig zenders en ik denk dat menigeen er nog van kan leren, zoals TV